Orune Vreed wie al een hele drokte bij de evenementenhal op een jouwer. Organisator Wil van der Sloot en zijn crew zijn al aardig actief. Ik heb in 84 en 91 heb ik samen met mijn broer Joop heb ik een reunieconcert georganiseerd. Dat was toen destijds in het bowlingcentrum met Haske. Nou, dat was een groot succes. En ik dacht van nou, eigenlijk is het haast wel weer eens tijd om dat te doen. En toen een skoflien, ik denk nou 3/4 Ierlien, startte in Jouweren of op internet een Facebookgroep Ik ben een Jouwster. Met alle historische beelden van Jouweren en daar kwamen ook wel wat foto's van bands langs. En toen dacht ik van hé, ja, dat is ik wel leuk om die bandjes van toen nog eens een keer bij me te krijgen. Dus net maar één band, maar wat breder. Een van de acts van de Jong binnen de Free Boys. Een goede titel voor een succesvolle band, zou je denken. Oh, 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 wist ik nu maar wie. Wie van de drie. Ja, toen ben ik in de muziek te landen gekomen. Nou, ik denk eigenlijk meer om mijn oudste zuster, want die speelt accordeon op een jongendier. En toen ben ik ongeveer met mijn jongen het dier ben ik begonnen. Ik moet meer drumstel hebben. En mijn broer die toen mijn gitaarles begon. En ja, dan ben ik wel te geren gegaan. Nou, ik ben eerst, ik ben Jochen, toen ben ik zelf begonnen dus. En toen heb ik dat 3 jaar dingen. Op een gegeven moment is mijn broer dus, mijn erbij kwam, en David. Dus toen ben we alle amateurjongen nou struint en talentenjachten en dat was heel mooi. Nee, ja, ik weet het al innig. Dat een keer naar het Veenwest best, stiekem. Wist niet hier een jongetje? Ja. Dan gingen we naar de Schouwburg. Maar dan gingen we dat weer meetjes en dan gingen we stiekem heen met die gitaar. En toen bellen erop, ja, bellen we de man en bellen mijn zus erop. De oudste, want die dacht, ik moet hem maar even helpen. Hier de eerste prijs en dan moest de jongen weer optreden. Maar ja, hij moest op zijn jongen eten. Alle bekende artiesten. Ja. Nou, zij het begon. En toen had mijn zuster die had die ophellen, hè? Ja, maar de bus. Aan het begin van de jaren 60 binnen de Free Boys begon. Met spelen op Talention. De leden van de band waren in de jaren 80 haast per ongeluk ontdekt. Ik heb een goede vriend, Fred van der Vught, en die was producer bij Freegram. En toen kreeg ik een verhaaltje met hem. Ik zei, ik wil nog wel eens een plaatje maken ter afscheid van alles. Ik zei, we halen nog op met de muziek. En, nou ja, hij zei, dat kan wel jong, ik heb wel eens een periode noer. Je kan na een week wel in de studio komen. Maar er moest al even een koor meenemen, maar dat moet eigenlijk man wezen. Nou, de hele dag in de studio geweest, kleren, bij de nummers ben opnam. We krijgen al even een bandje mee. Nou, we dachten, het is oudong. Wat schetst mijn verbazing. 3 weken later, of ken ik moet 4 weken wezen, zei die eens mij, je bent op een radio. Ik zei, maar op een radio? Ik zei, wat dat? Nou, op een radio. Geef me nog een glaasje rode wijn. Dat kan zo heerlijk zijn. Ik ken helemaal niet. Ja, je bent een plaatmaker van de Big Buik Brothers. Ja, ik zei, dat is een plaat, dat is een bandje. Ik zei, die draait je net op de radio, komt nog een dag. Ah, hij zei, het is eerlijk weer. Dus ik heb de stil niet te bellen. Ik zei, hoe zit dit eigenlijk, jong? Ik zei, heeft u een bandje van u? Nee, hij zei, ik heb een plaat. Nou, ik zei, wie heeft die dan uit, jong? Nou, hij zei, Johnny Hoes. Ik zei, ik heb niks met Johnny Hoes te maken. Nee, hij zei, doe ik net, maar dat is van Freegram. En die had het erin gestuurd waarschijnlijk op een of andere manier. En een paar weken later wien ze nog op de landelijke televisie. Bij Tros op volle toeren. Op jouw ben er al meer dan 400 man binnen. En de zingende cowboys die op het podium. 40 minuten ongeveer. Dan gaan we los. En er is ik net iemand die de muut lagen, wat de hele jouweren. Nee, wat de hele jouweren die kennen we. Ja. Nou, gong het dat Kees? Jawel, mooi. En ik jou gaan die is mond daar verkeerd. Ja, ik zei, dat kent ook wel op, dat moet toch? Nee, ik word in de oren toonhouden, zeg maar. Dat volgen we net. Die toon die bloot ging in het mondorgel, no? Ja. Nou, en dan ben je er ook, no? Dan ben je... En dan hij mijn luidje en ik... Kees de Ree en Johan Oud van de zingende Cowboys die het hartstikke goed. Ze zijn al in de 80 en ben van de oudste generatie die het aanwezig is.
Spot 66 met onder oren Eddie Dijkstra, jet dan bij de wat jongere generatie. Wie je hem dan concurrenten van elkaar? Nou nee, eigenlijk net. Want zo, van de rest, de Brown Eyes en de Happy Brothers, die waren eigenlijk voor ons. Dus die hadden een repertoire wat eigenlijk vanuit de 51 jaren kwam, begin 60. Dus dat wie natuurlijk Cliff Richard, dat wie Elvis natuurlijk en nou ja, neem maar op. Dus die zitten eigenlijk krijg voor ons. Wij ben ik even jonger. Vandaar dat wij dus dat opstapje komen naar, we hier wel wat Cliff Richard nummer natuurlijk, maar wij komen nu makkelijker in de Beatles scene en in de beat muziek zien konden wij instappen. Geef me een groot applaus. Mijn Minnesma jongens, de Free Boys. Als de lente kan, dan gaan we met z'n allen lekker naar het stamcafeetje op de hoek. Om door de zaken, om door de zaken. Ja, als het even kan, dan gaan we met z'n allen lekker naar het stamcafeetje. Heb je nooit gedacht van ik wil volledig in de muziek? Nee. Ja, net? Nee, omdat ik dat net te goed voor wie. Nee, dan moet je, dat is voor jongens die het heel goed binnen en die dit lesje kennen. En dan kan je er maar in de muziek is het bij maar weinigen, maar heel weinigen die er een knap steekje breed in hebben. Want ik zou het wel aan al die jongens die het vroeger heel goed hield verkennen. Nou, dat ben maar weinig die het nu nog spelen. Het jeukte wel weer even op het podium. En de Free Boys zouden wel mijn programmaatje in de bejaardenhuizen steen willen. Als er vraag naar is vanzelfs.